Welkom lieve mensen in deze nieuwe vlog van Bosstaar. Vandaag gaan we nog eens meepakken naar de winkel. Dat is heel lang geleden, dat weet ik ook dat heel lang geleden is. Maar we gaan dat eens doen. We gaan ook nog live gaan met Mitzi. Mitzi is nu met haar collega's 24 uur live. Zou voor mij niet gegeven zijn, maar voor haar wel. En dan gaan we ook nog met live, maar dat kan ik natuurlijk niet filmen, want ja, ik mag natuurlijk die mensen niet in beeld brengen. Dus ik ga nu eerst even dat allemaal in orde maken, zodat we daarmee dus kunnen stappen naar de winkel. En dus dat ga ik nu eventjes doen. Is mijn account. Ik heb al heel veel filmpjes gemaakt, zodat je kunt zien. De volgers gaan ook altijd omhoog. Ik wil terug naar het plusje. Live gaan. Starten. En ik wil dus duo live gaan, dus ik doe dan hierop. En natuurlijk is het niet gemakkelijk om te zien waar je moet klikken en dan kunnen we Mitzi live gaan. Zo, dat wil ik doen. En dan zou normaal gezien dat er moeten opkomen. Als ze oppakken. Nee, ze nemen niet op. Nu wel. Ik ben nu binnen in de auto, dat je kunt zien. En we gaan een paar dingen kopen, eigenlijk wat ik nodig heb. Dus ik ga ook af en toe een beetje naar beneden doen zo. Omdat er geen mensen in beeld komen eigenlijk. Ik film je even zo, puur omdat anders er mensen in beeld komen en dat mag niet. Dus, maar. Voilà. Dus dit doe ik mee. Deze doe ik mee. En deze ook. Dus dat is alles wat ik meeneem eigenlijk. Ik heb voor de rest niks nodig. Dus daarom dat ik naar hier kom. Het is weer kei druk. Dus we gaan aan de andere kant proberen naar de kassa te geraken. En dan hebben we weer alles wat er moet gebeuren. Ja. Hier zijn we. Nu gaan we in de kassa. In de winkel. Zo. Mensen vroegen dat zeker nog eens te filmen met deze, dus dat gebeurt hè. En dat is niet altijd gemakkelijk als het keidruk is, want op zaterdag is het altijd keidruk. Dus dan zit het op buiten te gaan. Dus daarom dat ik nog voorzichtig moet zijn natuurlijk. Zo, we zijn weer al buiten uit al die. En de kark nog terugzetten en dan gaan we weer weg. En weer live gaan. TikTok. Dus sowieso. Even last, 2 euro extra. We hebben 2 euro gewonnen. Dat is goed, we hebben geld verdiend. 2 euro, manneke, zat nog in de kar. Die stond helemaal los. En blijkbaar is die mevrouw, die meneer, die 2 euro vergeten eruit te halen. En nu heb ik eens 2 euro. Is dat niet goed? Dat vind ik echt prachtig. Dat mensen dat vergeten zijn. Echt wel, amai. Het domke te zijn in het leven. Gewoon zijn 2 euro of weet ik wie. In laten zitten. Dat vind ik echt geweldig. Ja, voor mij is dat geweldig en dan heb ik 2 euro verdiend. Met die 2 euro kan ik later nog iets kopen. Dus dat vind ik echt wel geweldig. Even het helemaal in orde maken. Live te kunnen gaan. Wat? Live. Zo. Nu kunnen we live gaan terug. Het is weer helemaal ingesteld. Dat ze ons zien. Het begint echt al donker te worden. Echt helemaal.
Ja. Dat zijn niet wat mensen ons druk vinden. Allemaal. Dus ik was echt weer hoor. Ik was daar niet van. Maar niet oversteken. Eén zijn er. En dan de kamer even uitzetten tot we thuis zijn. Ik moet wat een porren. Zo is het. Amai, wat een plas. Dus over. Van. Wat zo is dat er is dus kei druk in als je dat ziet. Niet normaal. Er zijn zoveel auto's en zo. Het is niet normaal. Er staat veel aan die dingen daar waar we zo altijd een tunnelje hebben. Daar is het altijd ook druk. Mijn eten namelijk, dit ga ik opeten, dus laat jullie smaken. Kijk, het is dus, er ligt heel veel sneeuw buiten eigenlijk. Meer dan de vorige keer, zodat je het kunt zien. Het is echt wel leuk om te zien dat er zoveel sneeuw gevallen is. Er zit nog heel veel sneeuw in de lucht. Dus misschien kunnen we toch nog straks een sneeuw aanmaken. Konijntjes echt van, mogen we buiten? Dus wel leuk eigenlijk. Je ziet dat het echt goed aan sneeuwen, het is donker, ik heb geen licht buiten. Maar jullie kunnen het goed zien dat er sneeuw ligt. Ja, leuk. Vond je het een leuke video? Doe dan zeker een duim omhoog. Vergeet niet te abonneren. En morgen zijn we weer. En hopelijk het sneeuw morgen ook nog. Dan kunnen we misschien nog een sneeuw maken voor de video. Dat moeten we bekijken. Want ja, nu gaan we toch te donker zijn om video's te maken. Dus, maar hopelijk vond je dit een leuke video. Tot ziens.